documentaire. Kan dan niemand ons bevrijden van Willem Duis en van de meiden? En hoor ze nou eens racen in spelletjes en quizzen. Een mens kan zich vergissen, maar dit is toch al te lullig, imbeciel en onbenullig. Hey, er is geen bal op de tv, alleen een film met Doris D. En wat dacht je van het 2? Een wieneroperette? Nee, er zit een knop op je tv, die helpt je zo uit de puree. Druk hem in en ga maar mee, de bloemen buiten zetten. Er is geen bal op de tv, alleen een film met Doris D. En wat dacht je van het 2? Een wieneroperette? Nee, er zit een knop op je tv, die helpt je zo